Maken. De leden van Sunshine die wel wat van nog even blijven staan. Dan over het laatste nummer. En dat is Ik ben en blijf een boer. One, two, three, four. Ik ben geboren als een plattelandse boerenjongen. En op je 12 kost een ingel op je eigen klommen. We bestaan vervlogen de rol. Alles moet zich gaan vlogen over de goal. Ik vond de plat van het volle verstoer. Ik ben een lieve boer. Als je aan het werk met de plekken op de boerderieën. Of met een meisje op de huid, is een beetje duur. Ook je buren op de bovengrond. Ik heb vaak aan de jongens op de school. De rebel is vast, nee, dat is geen boer. Ik ben een lieve boer. Dankjewel. En we gaan niet Sunshine gaat zo verder.